CDA Achterspelen zet haar een vraagtekens bij de informatievoorziening hoe de extra sneltrein op het traject Ljouwert-Grens. Dus hoe bij bewoners en passanten te min bekend wezen hoe de snelheidsverhoring van de trein op een spoorwegoergang onder de stationstritten in Boetenpost. Hier op het Lien is hier een informatieonderwijs op het gemeentehuis, trop ProRail en die had de bewoners en omwonenden informeerd over de aanpassing van het spoor. En over de aanpassing van de sneltrein. Het is een mooi schoflien. En ik hier recent de wethouder even vragen van hoe zit het met de informatievoorziening. Komt er nog wat? En het is wat mij betreft een beetje aan de lette kant. Want hoe 14 dagen rijdt de trein hier aan al door het dorp. De extra sneltrein zal van 13 december aan elk uur door het dorp denderen. En dus ook over de oergang van de stationstritten. Ja, die stoppen de sneltrein altijd in het dorp. Maar dat wordt nou oors. De grootste gevaar is de onbekendheid van de snelheid. 120 km per uur, ja, schat dat maar eens in. Hoe het komt die trein aanrijden. De Westereen van Waarden ben het al wel wend. Hoor het dorp in maar wij net. En daar hebben we nooit door. En die vaarlichting kan we dus betreft net snel genoeg beginnen. Dus vandaar dat wij even informeerd hebben van hoe ver is het en mij. En we weten dat de bal bij de provincie en ProRail rijdt. En die zullen me oppakken, maar dat wordt nog een week, zat ik begrepen. En een week later dan rijdt de trein hier al daar. Dus wat jou betreft is het eigenlijk misschien een beetje te laat in gang zet. We gaan praten met ProRail, althans in de informatie, Jonne, dat ze mij een lespakket komen zo'n. Nou ja, en een weekendlesje aan, ik weet net, dat is wel heel kwart. Spoorwegbeheerder ProRail is op een hichte en jouwt aan dat het lespakket er gauw aankomt. Het wordt begin december verspreid onder squalen in de regio. Als de extra sneltrein begint te rijden, zal een BOA echt tafersjoch houden op de oergang. Nevens Van der Wal is het wichtig dat de sportclubs in deze informatiestream net oerslijn worden. Ik heb contact gehad met de beide grootste clubs van Boetenpost. Dat zijn de KV Flamingo's en VV Boetenpost uiteraard, de tras van Boetenpost. En die ben net informeerd, nog net. En dat moet wel heel snel gebeuren, vind ik.